Goedemorgen. Fijn dat u kijkt naar een nieuw programma 's Ochtends met Jezus. Kent u de posters ook, of de teksten ook van Visje? Dat is een beetje de christelijke... misschien kent u Loesje wel. Het zijn ook bepaalde teksten die u aan het denken kunnen zetten. Een Visje is de christelijke variant daarvan. Die zet graag bepaalde teksten zo neer dat mensen erover na gaan denken. Een van de teksten die ik las is deze. God houdt zoveel van je dat hij je neemt zoals je bent. Maar hij houdt te veel van je om je zo te laten. Ik vond het tegelijkertijd een bemoedigende tekst, want ik weet dat ik niet perfect ben. Ik weet dat ik zoveel dingen niet doe tot Gods eer. En toch wil God van mij houden. En tegelijkertijd houdt hij ook zoveel van mij dat hij me ook wil veranderen. Mij wil helpen om dingen anders te doen. En dus ik vond het een hele mooie tekst. Ik hoop dat u er ook zo op die manier tegenaan kunt kijken. En hopelijk blijft u kijken en zien we u zo terug. Tot na de pauze. Welkom terug. Heel hartelijk welkom, dominee Terpstra. Zou u deze uitzending willen beginnen met gebed? Zeker wil ik dat. Zullen we bidden met elkaar. Heere in de hemel, wij danken u dat we ook op deze morgen weer samen mogen zijn rondom het woord. Wilt u ons leiden, Heere, door uw Heilige Geest, als we verder nadenken over 1 Samuel 8. Geef ons daarbij uw wijsheid en het licht van uw geest om Jezus wil. Amen. Ja, wat is eraan vooraf gegaan? Het volk komt bij Samuel op bezoek. De oudsten van het volk, de leiders, komen bij Samuel op bezoek en confronteren hem hard met het falen van zijn zonen. Mislukt mooi plannetje om zijn zonen aan te stellen tot leiders van het volk, want ze bakken er niks. Nou, dan legt Samuel zijn nood aan de Heere voor, de persoonlijke afwijzing, en het is de Heere die duidelijk maakt dat ze hem als hun koning afwijzen, hem als hun God niet willen dienen en eren door te vragen naar een koning die in feite een half of een hele God is. Een koning zoals de andere volken er een hebben. Nou, dan gaat het verder vanaf vers 9, waar we eigenlijk iets verbazingwekkends te lezen. Want wat is het geval? Het volk zondigt dus tegen de Heer door te vragen naar een koning op deze manier. En dan zou je eigenlijk verwachten dat de Heer God zegt, die koning krijgen ze niet. Ja. Toch? Nou, wat lezen we dan vanaf vers 9? Wel nu, luister naar hun stem, zegt de Heer. Maar waarschuw hen nadrukkelijk en maken de handelwijze bekend van de koning die over hen zal regeren. En daarop maakte Samuel al de woorden van de Heer bekend aan het volk dat de koning van hem verlangde. We zien hier iets wonderlijks. Het verlangen van het volk is zondig, maar het is de Heere God die dat zondige verlangen toch wil gebruiken voor het bereiken van zijn doel. Want we zien eigenlijk al in 1 Samuel 2 aangekondigd dat er een koning zal komen. We zien in Deuteronomium al bepalingen opgenomen voor de toekomstige koning van het volk, waar hij aan moet voldoen. En ondertussen vraagt het volk dus om de verkeerde reden naar een koning, zoals alle andere volken er een hebben. Maar de Heere God weet die twee bij elkaar te brengen. Zijn plan. Ik moet denken aan een omweggetje of zo. Ja, het is niet eens een omweggetje, Inge. Het is dat de Heere God dat zondige verlangen gewoon volop weet in te schakelen in het bereiken van zijn plan. Ja, het volk moet wel gewaarschuwd worden. Samen moet het volk waarschuwen wat het hebben van een koning zal gaan betekenen voor hen.
Maar toch is dit het begin van de weg waarbij God het koningschap wel degelijk gaat gebruiken ten goede van zijn volk. Waarbij we met name kunnen denken aan een koning als David en later Josia en Hiskia. Je kunt er misschien nog 1 of 2 noemen. Maar God weet het kwade verlangen van het volk toch in te schakelen in zijn goede plannen. En ik denk dat dat op zich alweer een hele troost is. Hè? Ja. Het is niet om de zonde van het volk om te vragen om een koning op deze manier goed te praten. Het is en blijft een zonde die ze begaan tegen God. En dus kan het ook niet zo zijn dat als jij en ik iets in ons hoofd hebben wat eigenlijk helemaal niet goed is, dat we kunnen zeggen van, nou ja, we gaan er toch maar mee door, want God die maakt er wel weer wat van, weet je. Dat zou het misbruik zijn van Gods goede zorgen voor ons en voor ons leven. En dan besluiten wij dat ook, dat God dat wel zal doen. Maar dat werkt natuurlijk niet zo. Nee, want dat is God voor ons karretje spannen en dat mogen wij niet doen, want God is God en wij zijn mensen. Achteraf kun je soms met verdriet kijken naar alles wat je fout gedaan hebt en toch vaststellen dat God met wat je fout gedaan hebt iets goeds gedaan heeft. Het praat de zonde niet goed. We zitten soms bij de scherven neer. We mogen tegelijkertijd weten dat God de scherven op een wonderlijke manier weer tot een prachtig geheel weet te maken. Wat is God ongelooflijk goed, ook voor zijn volk. Dat hij zelfs wat weet te maken van de kwade omstandigheden waar ze zichzelf inwerken. Dat hij iets weet te maken van hun zondige verlangens. En we kunnen daar even op door filosoferen. Kijk, soms is er niet eens zozeer sprake van onze zondige verlangens die roet in het eten gooien. En waar God dan toch wel weer wat van maakt. Maar soms zijn er ook andere moeilijke omstandigheden. Je kijkt naar ziekte, of kinderloosheid, of zorgen om kinderen of kleinkinderen. En je denkt van, hoe moet dit ooit weer goed komen? Deze kwade omstandigheden, deze gebrokenheid, waar soms de zonde toch wel weer een rol in speelt natuurlijk. En dat je dan mag vertrouwen op de God die, zoals Paulus zegt, alle dingen laat meewerken ten goede voor het bereiken van zijn goede einddoel met ons leven. Uiteindelijk is dat de heerlijkheid, het opstandingsleven op de nieuwe aarde. 1 Samuel is een prachtig getuigenis van de almacht van God en van zijn soevereine regering om alle dingen te laten meewerken ten goede. En dat is uiteindelijk dat zijn gezalfde koning de leiding van het volk in handen krijgt. Uiteindelijk blijkt dat David te zijn. Maar dat is echt de rode draad door het boek tot hier toe. En laat het alsjeblieft toch ook de rode draad door ons leven zijn. Met spijt kijkend naar onze zonden. Met verdriet kijkend naar de gebrokenheid die er soms heerst in ons leven. En tegelijkertijd mogen weten, hij staat met almachtige kracht aan het roer. Dezelfde kracht die hem in staat stelde om hemel en aarde te scheppen, weet ook wel weer iets van mijn leven te maken. Als ik bij de brokstukken neerzit. Zo groot is God. Zo groot is God. Ja. Dus in 1 Samuel hebben we het over mensen en we bewonderen wie zij waren. Maar bovenal mogen we God de eer geven. God ontvangt de eer in dit boek. Dank u wel. We gaan er even tussenuit en hopelijk blijft u kijken. Tot zo. Welkom terug. We gaan gauw weer verder met 1 Samuel 8, waar dominee Terpstra ons over vertelde. Ik begreep dat we eerst weer een stukje verder gaan lezen. Dat gaan we ook doen. Want Samuel moet het een en het ander tegen het volk zeggen om hen te waarschuwen voor de foute stap die ze bezig zijn te maken. Ik lees vanaf vers 10. Daarop maakte Samuel al de woorden van de Heere bekend aan het volk dat een koning van hem verlangde. Hij zei, dit zal de handelwijze zijn van de koning die over u zal regeren.
Hij zal uw zonen nemen om hen voor zich in te zetten bij zijn wagens en zijn ruiterij en om hen voor zijn wagens uit te laten lopen. Hij zal hen aanstellen tot bevelhebbers over 1000 en tot bevelhebbers over 50. Zij zullen zijn akker moeten ploegen, zijn oogst binnenhalen, zijn strijdwapens en zijn wagentuigen maken. Uw dochters zal hij nemen als zalfbereidsters, kooksters en baksters. Uw akkers, uw wijngaarden en uw olijfgaarden, de beste zal hij nemen en ze aan zijn dienaren geven. Van uw zaaigoed en uw wijngaarden zal hij het 10e deel nemen en dat aan zijn hovelingen en zijn dienaren geven. Hij zal uw slaven, uw slavinnen, uw beste jonge mannen en uw ezels nemen om daarmee zijn werk te doen. Hij zal het 10e deel van uw kudde nemen en u zult hem tot slaven zijn. U zult het in die dagen uitschreeuwen vanwege uw koning die u zich gekozen hebt. Maar de Heer zal u op die dag niet antwoorden. De koning die het volk verlangt, zal er inderdaad een zijn, zoals de volken om Israël heen er een hebben. Wat zijn dat voor koningen? Wel, dat zijn koningen die de jonge mannen onder hun volk recruteren voor hun legers. Die de vrouwen inschakelen voor hun persoonlijke behoeften. Die het land economisch uitbuiten, de akkers, de wijngaarden, de olijfgaarden, om daarmee de oorlogvoering te betalen of daar zelf beter van te worden. Die bovendien ook corrupt zijn en dus de opbrengst van akkers, wijngaarden en olijfgaarden doorgeven aan hun dienaren, want ja, die moeten ze ook een beetje te vriend houden. Dus het werkt vaak zo in een corrupt systeem, jij doet wat voor mij, ik doe wat voor jou. Dus ze zijn uiteindelijk helemaal niet zo goed af met een koning zoals de volken er een hebben. Komt ook uit in de praktijk. Want eigenlijk zien we het koningschap onder Israël snel ontaarden. Saul is, laten we het eerlijk zijn, een beetje een soort van valse start. Onder David zie je nog wel iets schitteren van het koningschap zoals de Heer dat voor ogen heeft. De man naar Gods hart, de herderkoning, de man die diep valt, maar toch ook weer naar de Heer terugkeert. Salomo begint heel veelbelovend met wijsheid. Bedel wijsheid, krijgt hij wijsheid. Maar je ziet gaandeweg Salomo's leven dat het niet goed komt. Hij wordt te rijk, puissant rijk, 1000 vrouwen. Zoveel luxe en weelde dat je afvraagt, is dit nog die herderkoning die we in David zagen? Bovendien vervalt Salomo tot afgoderij. Hij trouwt met de dochter van Farao. En al die vrouwen nemen hun goden mee, noem maar op. Dus je ziet het koningschap onder Israël snel ontaarden. Bovendien is Salomo ook degene die al een vorm van dwangarbeid inzet voor zijn grote bouwplannen. Het volk zucht daaronder. Het volk vraagt na zijn dood ook om verlichting aan zijn opvolger Rehabiam. Die er dan niet komt, waardoor het volk in tweeën scheurt. Dus uiteindelijk is het volk met een koning zoals de andere volken erin hebben, want zeker Salomo lijkt op die andere koning, helemaal niet zo goed af. Dus het volk is een gewaarschuwd mens en normaal telt een gewaarschuwd mens voor 2. Ik zie daar ook wel weer een stukje goedheid van de Heer in, hè? Dat hij uit liefde ons niet alleen zijn geboden geeft, maar dat hij ook heel duidelijk aangeeft wat voor gevolgen het heeft als je niet trouw blijft aan hem en niet in zijn wegen gaat. Ik denk. Het is een vrije keus. Zo klinkt het hier echt. Het volk wordt aangesproken op zijn verantwoordelijkheid, maar vooraf nog 1 keer duidelijk gewaarschuwd. Menselijkerwijs kun je je voorstellen dat het volk dit aanhoort en dat het zoiets heeft van, ja, maar de Heer heeft gelijk. Ja. Wij gaan niet een koning kiezen of verder nog begeren, maar we laten het aan God over om ons te leiden en te regeren zoals Hij wil. Want dit klinkt niet heel aantrekkelijk, want hier allemaal staat natuurlijk. Nee, absoluut niet. De koning zal een uitbuiter zijn. De koning zal jullie zware lasten opleggen. Weet wat je doet. En ik bedoel, als wij op zondag in de kerk hebben gezeten en Gods geboden worden ons weer voorgelezen, of er wordt uit die geboden gepreekt, uit het Oude of Nieuwe Testament, dat maakt niet uit. Maar het telt een gewaarschuwd mens wel voor 2. Hè? Als onder het woord van de Heer zijn geweest en hij ons duidelijk heeft laten zien wat zijn wil is voor het leven van zijn kinderen.
Als we ons er dan niet aan houden, dan weten we wel waar we aan toe zijn. We zijn gewaarschuwd, we hebben de norm voorgehouden gekregen. En we weten ook wat het afhouden van die norm, of wat het niet opvolgen van die norm voor gevolg heeft. Er staat heel duidelijk in het Nieuwe Testament, wie in de Zoon van God gelooft, heeft het eeuwig leven. Maar wie niet in hem gelooft, heeft het leven niet. En op zo iemand blijft de toorn van God rusten. Dus de Heer is zo barmhartig en genadig dat hij zijn volk de waarheid aanzegt. En tegelijkertijd, als dit de aardse koning is, ga je toch des te meer verlangen naar de koning die absoluut niet beantwoordt aan dit profiel. Dat is die grote Davidzoon van Psalm 72. Dat is Jezus Christus, onder wiens heerschappij het zo goed toeven is. Hij neemt niet, hij geeft. Hij zet wel mensen in binnen zijn geestelijke legermacht in deze wereld, want christenen zijn dragers van de geestelijke wapenrusting, denk aan Efeze 5. Maar hij buit mensen niet uit. En hij heeft nog geen strijder in zijn naam laten sneuvelen. En in plaats van... Wat bedoelt u daarmee? Nou, is er ooit een kind van God in deze wereld omgekomen? Ja, wel lichamelijk gestorven. Oh. Maar er is geen kind van God dat in de geestelijke strijd moest bezwijken en voor eeuwig buiten de hand van Christus terecht is gekomen. Ja. Dus daaraan merk je gewoon dat het goed toeven is onder zijn heerschappij. Dat je bij hem moet zijn en niet bij allerlei menselijke heersers. Want daar zijn we door de eeuwen heen altijd weer vreselijk bedrogen mee uitgekomen. Ja. Ik vroeg me ook nog wel af toen we dit stuk net lazen. Hoe was dat dan voor deze tijd? Voordat er een koning zou komen? Want wordt hier duidelijk gezegd van... de koning zal een leger aanstellen. Maar ook hiervoor heeft het volk Israël wel gevochten. Hoe was dat dan? Gingen alle mannen dan vrijwillig? Of waren daar toen ook regels voor? Hoe ging dat dan? Nou, als ik het goed begrijp, ook uit het boek Richteren, werden alle stammen van Israël eigenlijk geacht wel een beetje solidair met elkaar te zijn. Dus als een van de stammen in een moeilijke situatie terecht kwam, dan werden de andere stammen geacht om te helpen. En er was een richter die dat een beetje organiseerde. Die was niet alleen rechter, maar vooral ook legerbevelhebber. Ja. Maar dat was een beetje op basis van onderlinge solidariteit en vrijwilligheid. En dat had niet dat afgedwongene van de koning die zegt, en jij moet. Nee. Dus dat is een beetje het grote verschil. En, het is meer dwang. Zo is het. We gaan er even tussenuit. Tot zo. Hallo allemaal, welkom terug. We zijn er weer bij het laatste stukje van deze uitzending gekomen. Ik begreep dat dominee Terpstra ons nog meer had te vertellen over 1 Samuel 8. Ja, we ronden het hoofdstuk nu af in de laatste minuten van deze uitzending. Ik ga lezen vanaf vers 19 van 1 Samuel 8. Maar het volk weigerde naar de stem van Samuel te luisteren. Ze zeiden, nee, er moet toch een koning over ons komen. Dan zullen wij ook zijn als al de volken. Onze koning zal ons leiding geven en hij zal voor ons uitgaan en onze oorlogen voeren. Toen Samuel al de woorden van het volk gehoord had, sprak hij die uit ten aanhoren van de Heere. De Heere zei tegen Samuel, luister naar hun stem en stel een koning over hen aan. Toen zei Samuel tegen de mannen van Israël, ga heen, ieder naar zijn stad. Nou, het is eigenlijk ongelooflijk wat je hier leest. Het volk is zo zwaar gewaarschuwd, maar het houdt vol. En hier blijkt ook wat hun diepste drijfveer is. Ze zien de dreiging van vijanden. Bijvoorbeeld de Filistijnen kun je aandenken. En ze willen een sterk leider in de strijd. Die in staat is om het volk te mobiliseren, als legermacht en op de been te houden en de vijand te verslaan.
En daar hebben ze alles voor over, want ze hebben wel degelijk begrepen alles wat Samuel zegt. Ze begrijpen dat die koning niet makkelijk zal worden, dat het een uitbuiter en een heerser zal zijn, zoals de andere volken in hebben. Maar ze hebben een heel stuk van hun vrijheid en van hun rechten en van hun welzijn ervoor over, als ze maar van die vijand af zijn. Als er maar een sterk leider opstaat die de tegenstander de baas is. Nou, dat is op zich helemaal niet zo vreemd, want dat hebben we in de jaren 30 ook gezien, in Duitsland bijvoorbeeld, toen Hitler aan de macht kwam. Mensen hadden er heel veel voor over en bleven Hitler ook tot diep in de Tweede Wereldoorlog steunen in Duitsland. Als ze maar een sterk leider aan het roer hadden staan die in staat was om de vijand te verslaan. Daar hadden de meeste Duitsers op dat moment vreselijk veel, zo niet alles voor over. En dat is wat we hier eigenlijk ook zien gebeuren. Als mensen in nood zitten, willen ze heel wat van hun rechten en voorrechten inleveren. Als er maar iemand opstaat die zegt, en ik ga dat probleem voor jullie oplossen. Eigen onzekerheid dan misschien hier in dit? Dat ze denken van... Ja, nee, tegelijkertijd ook niet. Want ik dacht van, misschien denken ze van, ja, we kunnen het zelf niet. Maar ze hoefden het in eerste instantie helemaal niet zelf te doen. Zou dat toch God was er. Ja. Zou toch God? Dit is niet het drama van onzekerheid, maar dit is het drama van ongeloof. Ja. God die heeft toch in het achterliggende, hè, moet je het boek Richteren maar eens doorlezen. God heeft zoveel gedaan om zijn volk telkens weer te redden van menselijke vijanden. Waarom konden ze hem nu dan niet vertrouwen? Waarom dat geroep om, sorry dat ik het zo zeg, een Führer? Die het volk zal redden uit de strijd. Waarom daar zoveel voor over hebben als je God hebt die niet allereerst neemt en eist, maar geeft? Wat is ongeloof en het niet willen volgen en dienen van de Heer, maar het liever achterna lopen van de mens? Het is ongeloof toch onlogisch en vreemd. In onze wereld moeten we het verschijnsel geloof vaak verklaren en goed praten, waarom er nog een paar mensen zijn die Jezus wel achterna lopen in onze samenleving. Eigenlijk is ongeloof, als je er goed over nadenkt, veel raadselachtiger. En daarom zou ik ook tegen de kijkers thuis willen zeggen, waarom die heren niet als koning erkennen, die het zo goed is om te volgen en te dienen. Waarom niet achter koning Jezus aangaan? Waarom zoveel verwachten van mensen die alleen maar kunnen teleurstellen? Bij Jezus ben je goed uit. Ik dacht ook nog bij de tekst, zou het ook komen, want ze willen een koning. En die koning, die kunnen ze zien, die kunnen ze aanraken. God was er heel dicht bij hen, niet daarvoor. Maar ze konden hem niet zien. Zou dat iets? Ik kan mij dat goed voorstellen, dat ze inderdaad meer hadden aan een zichtbare afgod, de koning, dan een onzichtbare God. Daar heeft Israël altijd moeite mee gehad, al in de woestijnjaren. Hè. Ze hadden liever het gouden kalf dan God bovenop de berg. Dank u wel. Oh, nog een keer. Ja, nog een keer. Ik had de Bijbel al dicht, dat hoort niet. Dank u wel. U ook. Hartelijk bedankt voor het kijken. En we zien u graag volgende keer weer terug. Mocht u willen reageren, dan voel u vrij om dat te doen. U kunt zien hoe het kan, staat onder in beeld. En graag tot de volgende keer.